Opel is als een slang die zijn huid afschudt, zijn oude huid. Want Opel was bijna een eeuw lang onderdeel van General Motors. Een paar jaar geleden gingen ze over in PSA en samen gingen ze over een FCA als Stellantis. En daarom is dit de uitlopende Opel Astra. De allerlaatste Astra is met General Motors techniek. Vanaf nu wordt het helemaal anders met de nieuwe Opel Astra die we zo meteen gaan bekijken. Het Astra-avontuur begon in 1991 met dit model. Maar daarvoor had je natuurlijk de Kadett, 6 generaties om precies te zijn, met dit als allereerste in 1936. Maar eigenlijk, hij staat niet in die rij, maar ze zijn zo aardig geweest om even naar buiten te rollen, is dit de oervader van de Astra. Want dit is de Laubfrosch 1924, de eerste Duitse auto die aan de lopende band werd gebouwd en daarmee de eerste Opel voor het gewone volk. En na de Laubfrosch kwam deze 1,2 liter in 1932. Met deze auto heb ik een heel speciale band, want een paar weken geleden nog maar vond ik op zolder in een oude koffer van mijn opa een foto van hem met zijn trotse auto uit de jaren 30. En dat was precies deze auto. En dan ineens zijn we 100 jaar verder, bijna 100 jaar verder, en staat hier de Laubfrosch anno 2021. De gloednieuwe Opel Astra. Voor het eerst onder Stellantis vlag. Een compleet nieuw gezicht dus ook, alhoewel het zag het eerder op de Mokka ook al. En op conceptcars natuurlijk, dat is het Opel Vizor gezicht. Dat is meteen ook het meest spraakmakende, het meest indrukwekkende van de nieuwe Astra. Dat hele strakke voorkant komt uit de Opel Manta A. Daar hebben ze wel gepikt en je kunt, dat zijn dingen echt uit de Opel-geschiedenis die je terug moet pakken. Voor de rest een helemaal nieuwe lijn. Ja, zie je vooral aan die C-stijl met die omgekeerde haaienvin erop. En ja, waarom nou zo? Dat vragen we natuurlijk aan de flamboyante hoofddesigner van Opel. Dat is Mark Adams. Die kan het veel beter vertellen dan ik. I think the thing is if you look at the history of the Kadett and the Astra, as you talked about, at every generation, we've actually done quite a bold change and quite a different direction. And on this car, we wanted to definitely make that bold step forward, but at the same time set a more consistent view of the brand going forward. So this idea of making sure it's clearly German, well organized, very well put together around all of the rational things, but bringing that together in a new emotional design, which I think this car very much gets that balance right. With the future within Stellantis, it's even more important for Opel to keep its own visage, its own personality. Face, yeah. Personality. How do you prepare for that in the future? Well, I think what we've set up is every year we actually do what we call a DNA presentation, where we show where we want to evolve the brand and take it forward, but making sure we've got the right level of consistency. But also, I'm very keen on making sure we always push forward. We don't want to be a brand that, let's say, you can see obvious steps towards in the next car. We want there to be surprises. We want there to be new things. But we also want to have this consistency, which is very important for building the brand confidence going forward. So, again, we think with this car following the Mokka, and you'll see many of the new cars coming forward, that's really starting to express itself and therefore giving us our own unique personality within the Stellantis group. So Mr. Adams, I noticed this little detail here which brings you back to the Kadett E and D, I think. Yeah, absolutely. And this is very important for us to get this balance between recognizing our history and bringing little, let's say, nice details through, and that's one of those with this vein effect on the C-pillar, which was very strong on the Kadett of the time. Very distinctive car in its day, for sure. But obviously doing it in a fresh, modern way, surrounded by, much crisper, more precise lines. I mean, these sharp edges are the sharpest you can get a sheet metal surface. They're absolutely to the finest level of precision you can achieve. So again, it's combining new modern elements together with nice, interesting areas of nostalgia, and bringing the two together in a fresh way. And still, I recognize the rear lights from the outgoing Astra. Yeah, well, again, the rear lights, we've had what I call the wing signature lights ever since the original Insignia in 2009.
We've done variations on that throughout all of our cars. But the nice thing that we're achieving on this car is a very slim landscape look with very high-tech secondary elements. All of the secondary functions are done within these tiny thin blades here. So you only have one big element, and then the turn signal and the brake light are within that. So you really do get this precision. And the unique thing about the back of the Astra lighting is also the braking signature, because we've now moved on this car to a vertical brake light. And so when the brake lights go on, you get vertical and the horizontal elements. So you get what we call the compass, which is the centerline crease come to life in lighting form. So again, it brings all of these consistent elements together. En ook van binnen is het allemaal helemaal een nieuwe stijl. Dat zie je vooral hier in dat dashboard. Daar zit dat visor van de neus, is daar terug in verwerkt. Met twee hele mooie, brede schermen. Met hier natuurlijk alle primaire informatie en daar het infotainment. Daarachter zit natuurlijk ook alle ADAS-systemen. Al het nieuws van het nieuwste met voetgangerherkenning en overstekende dierenherkenning. Met alles wat je maar wenst op dat gebied. De auto is van binnen een stuk ruimer, zegt Opel, terwijl die amper groter is. Om precies te zijn is hij 4 mm langer dan de uitloper. Nou, wat is het nou helemaal? De wielbasis is wel 13 mm langer geworden. En de kofferbak is ook ruim 50 liter groter. Is nu 422 liter. Ja, achterin, de uitlopende Astra was al bepaald geen kampioenruimte achterin. En dat gaat deze, vrees ik, ook niet worden. Kijk, ik zit achter mezelf. Ik zit vrij dicht op het stuur met mijn 1,86 meter. En ik heb geen beenruimte over. Wel iets hoofdruimte overigens. Bijzonder aan de nieuwe Astra is ook dat het de eerste Astra is met elektrificatie in verschillende vormen. Er komen sowieso vanaf het begin al 2 plug-in hybrides. Volgend jaar komt ook een volledig elektrische. En er komt niet alleen een gewone benzinemotor, 2 zelfs, maar ook zelfs nog een diesel. De plug-in hybride aandrijflijnen kennen we al natuurlijk uit de Peugeot-modellen. Dat is een 180 pk versiesysteemvermogen en een 225. Beide hebben 110 pk elektrisch en alleen het verschil zit in de benzinemotor. Die auto krijgt sowieso 60 kilometer elektrische reikwijdte. Dat betekent dus dat de lichtste van de twee heeft een 12,4 kilowattuur accu en die andere heeft net iets grotere accu, een 12,8 kilowattuur. De benzineversies hebben allebei een 3-cilinder 1,2 liter motor. 110 pk of 130 pk. De 110 pk die heeft een handgeschakelde 6-bak. De 130 pk heeft diezelfde bak, maar ook als optie kun je dan een 6-trapsautomaat krijgen. De diesel tenslotte, dat wordt een 1,5 met 150 pk. De nieuwe Astra gaat eind dit jaar hier in Rüsselsheim in productie. Dat betekent dat je vanaf begin volgend jaar op de weg zult zien rijden.